aan de Westerschelde, Festival de Ballade. Volgens mij ben ik gewassen. Zojuist heeft hier de meest bekende Brabander opgetreden, Frans Bauer. En achter mij in de tent ging het helemaal los. Wat is 101? Wij doen verslavingspreventie op festivals. Ja, weet je, op zo'n festival is ook het moment dat er vaak gebruikt wordt. Of waarin je mensen soms nog kan aanspreken of een stukje voorlichting geven voordat ze al te veel op hebben, zeg maar. Dus het is een prima moment. Hoe was het voor jullie? Ja, het was echt geweldig. Echt, zoveel mensen allemaal meezingen. Geweldig. Geweldige editie, de Wetnex. Ik heb een beentje. Fan voor het leven. Ja. En de gitarist. Ja. Chefskis. Voor wie komt u speciaal eigenlijk vanavond? Nou, vanavond natuurlijk voor de Lamagatas. Daar is het allemaal mee begonnen natuurlijk, met Michael Harten. Dus wij hebben nooit iets gemist. We volgen de shows, dat sowieso. Maar ook de liedjes, we kennen ze allemaal. Dat